Op initiatief van de Stichting Oudste Vrouwen, die zich inzet voor de instandhouding van het dialect in zang en taal, is er sinds deze week een Maastrichtse Sinterklaas-speurtocht voor kinderen. Alles in Maastricht wordt tegenwoordig verwoekerd door kerstmis al. Sinterklaas is eigenlijk helemaal uit het straatbeeld verdwenen. Dat is natuurlijk jammer voor de kinderen, want die verheugen zich gewoon op het gebeuren van Sinterklaas. En om toch een beetje aandacht te geven aan dat hele gebeuren, hebben we een speurtocht gemaakt. Door een stukje binnenstad, waar allemaal herkenbare dingen van Sinterklaas nog te vinden zien. Ja, die zegt ze hoe het straatbeeld verdwenen, maar ze zien dus toch stiekem in een straatbeeld, hè? Ze zien dat wel, ja, maar dan moeten ze wel even goed zoeken. En dat is eigenlijk ook de bedoeling. Ja. Kijk, kinderen moeten niet komen met hele grote verhalen, die moeten zelf aan de slag kennen. Dus wat is nu leuker om ze te zeggen van, kunt ze dit vinden, kunt ze dat vinden. Dan gewoon die aan de slag. En hoe heb je het dan over? Dan hebben we het over een stukje gevels in Maastricht. Die moest natuurlijk naar boven kijken, aan sussen ze niet. Die beelden Sinterklaas uit, daar zien we ook een paar, daar staat er ook echt op. We hebben ook muziekstukjes van oude Maastrichtse liedjes erbij gedaan. Kijken of die nog herkenbaar zijn voor deze generatie. Ja, en dan hebben ze nog een aantal beelden in onze vrouwenkerk, staat in de groeten. Er staat ook een schilderij van Sinterklaas. En dat hebben we allemaal samengepakt in een korte speurtocht. Wat kunnen ze winnen? Niks, alleen maar een leuke middag.